De 5e editie van meerdaags wandelevenement Venray is vrijdagochtend begonnen in het centrum. Het was al vroeg druk met wandelaars op het Schouwburgplein. Vanmorgen om 7 uur zijn de eerste wandelaars van de 40 en 50 vertrokken. En het feest begon eigenlijk al eerder met de voorinschrijvingen. De afgelopen weken was het wat rustiger. Begrijpelijk natuurlijk vanwege het weer, regenachtig. Maar we konden afgelopen woensdagavond de stand opnemen van een aantal voorinschrijvingen. Het was ruim 2700. En vorig jaar zijn we de voorinschrijvingen afgesloten met 2300. Dus een forse stijging, bijna 22% meer wandelaars die zich nu al hebben ingeschreven. En dat is een geweldig feest. Door de vele regenval van de afgelopen weken was het hard werken voor de routencommissie. De jongens en dames van de routencommissie hebben echt tropendagen gedraaid. En dan tropen met regenachtig weer. Ze hebben de routes constant moeten aanpassen om het op verantwoord te laten verlopen. En uiteindelijk is dat gelukt. Daar hadden we ook absoluut geen twijfel over. Dat hebben ze gewoon perfect geregeld. En ja, daar is enorm veel tijd in gaan zitten. En chapeau voor die club die dat allemaal voor elkaar heeft gekregen. Ja, jullie doen ieder jaar eigenlijk weer iets nieuws. Ja, wat is er dit jaar veranderd? We proberen elk jaar het evenement wat uit te breiden. Dit jaar zijn er verschillende dingen nieuw. We hebben een dame die de sfeercommissie aanstuurt en die heeft echt groot uitgepakt. We hebben de symbolische 5. We hebben de dorpsraden betrokken bij ons evenement. Die zijn erbij. De straten worden versierd. We hebben meer muziek hier op het plein. 's Avonds kunnen mensen nog genieten van de Venrayse wandelfeesten. Om ons evenement nog meer draagkracht te geven bij wandelaars in heel Nederland en daarbuiten zijn we begonnen dit jaar met wandelambassadeurs te werken. Het streven is om in elke provincie van Nederland een wandelambassadeur te krijgen die lokaal ons evenement promoot en op die manier het evenement te laten groeien. Zondag is de 5 kilometer. De 5 kilometer is geschikt voor iedereen. De beginnende wandelaar, misschien wat oudere wandelaar, maar ook zeker voor de jeugd. En kinderen tot en met 12 jaar mogen gratis deelnemen aan deze 5 kilometer. Dat is ook tevens een mooie training voor de avondvierdaagse die volgende week gaat beginnen. Dus ja, ik zou zeggen, trek die wandelschoenen aan en kom lekker bij ons trainen, zodat je volgende week lekker fris aan de start kunt verschijnen van de avondvierdaagse. Ja, en het evenement valt of staat natuurlijk met vrijwilligers. Hoe gaat het daarmee? Want veel evenementen hebben er heel veel moeite mee. Ja, inderdaad. Het gaat goed met onze vrijwilligers. Onze familie is, zoals we het noemen, is verder gegroeid. We zitten nu bijna aan 90 vrijwilligers. Hebben we ook nodig om dit evenement over de bühne te krijgen. En we proberen ook heel veel aandacht te besteden aan onze vrijwilligers. Te betrekken met datgene wat we doen. We komen minimaal 2 keer per jaar, liefst 3 keer per jaar bij elkaar. Om hun mee te nemen wat zijn de nieuwigheden, welke zaken gaan er veranderen. En natuurlijk ook dit jaar is het eerste lustrum. En dan vinden wij ook dat we de vrijwilligers in het zonnetje moeten zetten. Dus dit jaar hebben wij vrijwilligers nieuwe shirts kunnen aanbieden. Met dank aan onze sponsoren daarvoor. En ze hebben een hele mooie mok gekregen als herinnering aan ons eerste lustrum. Ik denk de organisatie is trots op pauw is, denk ik, voor deze editie. Ja, we staan pas aan de vooravond of aan het begin van dit mooie evenement. Maar we zijn nu al trots op datgene wat we hebben neergezet. En zondagavond nemen we de balans op. En ik sluit niet uit dat de teller zondag op 3000 wandelaars staat. Links.